De route moet 2 dagen worden, omdat het een stuk zwitter is en hoe een langere route rijden wordt. Er is plak van zo'n 800 deelnemers. Ja, deze toch niet zeker. Ik hoor onverharde paden en ik trooi de grijden en alles. Dus dat is zeker. Het is net steeds hoe de dik. Dus het maakt het qua fietsen is het mooiere natuur, maar ik hele stekken worden onverhut. De mountainbike Alversterrentocht staat van september komend hier op de planning. En ook de gewone fiets Alversterrentocht. Traditioneel met zo'n 15.000 deelnemers op Pinkstermanje, moet in 2021 gewoon teruggaan. De gewone 234 kilometer moet wel binnen een bepaalde tijd rijden worden, maar verder kan alles volgens oors worden. Het zal verdeeld worden over een groter tijdsvak, zodat mensen zelf kunnen bepalen wanneer ze gaan fietsen. En dus stel je voor dat ze 8 weken de tijd hebben. En mooi een app, dat je in plaats van vrijwilligers bij de stempelpost hebben, dat je een automatische stempel krijgt. En dat telt dan gewoon, zoals plan nou, ervoor ik het, gewoon als een reguliere telling. En mensen krijgen gewoon hun ereteken en een medailles.